zo, heren. Moeten we nog even uitreiken, hè? Prins Lars, de eerste, zal de prijsuitreiking doen. Nou, ik wil jullie allemaal hartelijk feliciteren met het winnen van het jeugdliedjesconcours in 2011 hier Draak Spektakel. En dan zal ik de prijs nu maar geven, dus aan wie moet ik hem geven? Doen. Mooi nog, en daar een applaus voor de winnaar van 2011, de Carnaval Jump! Oké, goed zo, dank je. Oké, dankjewel jongens. En je zult zeker nog een paar keer gevraagd gaan worden door de jeugdcarnaval om toch links en rechts een liedje te doen. Dankjewel. Je mocht de zaal in. Sjoerd mag ik even vragen voor muziek. En we gaan dadelijk luisteren naar de winnaars van het grote liedjesconcours. Als ze tenminste binnen zijn. Maar eerst gaan we nog een stukje muziek doen. Sjoerd, geef maar gas.